Wat denk je, gaan we er ooit nog komen vandaag? Nou, in de goot misschien. In de goot? We moeten niet naar de goot. Nee, maar jij zegt dat we er komen. Nou, in de goot misschien wel, maar waar we nu heen gaan, wat de bedoeling is, misschien weer niet. Hoi, ik ben Jeroen. Hey, ik ben Bianca. En leuk dat je weer kijkt naar onze nieuwe video. We zijn vandaag onderweg naar Werfpop en kom even, wacht even Bianca, moet je even wat laten zien, want jij wilde graag een koe in beeld. Een geitje. Het wordt een geitje. Oeh, hallo kleine geitje. Hallo. Hij knappert. Oh, het is een knappert. Nou, Mag ik hem houden? voor mij wel, als jij er kan komen over die sloot heen. Kom dan. Kom jij hier dan? Nou, het wordt iets anders dan Werfpop. Het wordt Bianca die een sloot overzwemt voor een geitje. Knappert. Nou, ga dan. Nee, hij is lekker aan het eten. Oké, nou dan laten we hem we weer. gaan naar Werfpop. We hebben heel veel moeite gedaan om er te komen. We zijn er trouwens nog niet, hè? Maar we hebben er wel heel veel zin in. Wat gaan we eigenlijk doen op Werfpop? Wie gaan we zien? Ja, ik weet niet, biertje drinken, bandje kijken, dat is een beetje het idee van zo'n festival, dus dat gaan we doen. Gaan we doen. En straks gaan we even dat geitje ophalen. Zeg, was Werfpop niet in Leiden? Ja. En wij maar denken dat we goed zitten. Nou, we zitten helemaal goed. Kijk eens naar de straatnaam hier. Past goed hoor, bij mijn achternaam. Oké, Werfpop is dus in een park. In een park, ja. Daar zijn we. Hebben gevonden. En We horen de muziek. je hoort het als het goed is ook. Alleen het punt is dus, het is daar waarschijnlijk. Daar, denk ik. Daarachter. Hoe komen we daar nou weer? Ja, dat weet bijna niemand natuurlijk. Nou, dit is dus het tweede bordje dat we tegenkomen en eigenlijk hadden we het vanaf hier ook wel gewoon geweten, toch? Ja, en hierachter staat dus het allereerste pas, hè? Ja, dat is echt 10 meter die kant op. Daar staat het eerste Je bordje. hoort het Dus. nou wederom nu die kant op. En we moeten er helemaal... Daar, zo. Helemaal omheen. Dus handig, één ingang. En nu moeten we nog de ingang zien te vinden, natuurlijk. Maar we hebben nu bordjes. We zijn er bijna. We zijn er! Ik lust wel een 7-upje, dus breek er maar 2 af. Cheers! Daar kijken, wat een lul joh. was wakker, maar nu niet meer. En ik vroeg me af van, als jullie dan eens muziek gaan spelen waar ik niet meer bij in slaap val, zou je misschien ja kunnen zeggen. Je lâche ma folie comme une sale séparation. Consume mon esprit dans une fumée dépressive. Ayant pas trouvé sur les chemins nous affrontons. Les sentiments sont morts, l'amour n'existe que dans les livres. L'égoïsme éclose, par contre on le soir. Le printemps agonise et par les feuilles se broient.
mec calibré, je kiffe le son qui part, je laisse l'esprit à quart, me dis le bij die Indian. Scarecrow hebben we net gezien, dat was veel leuker. En dan nu even lekker aan het patatje. We hebben honger. Ze hadden eigenlijk wel een soort van hier nog ietsje meer tussenin mogen programmeren. Zeg maar er staat wel wat, maar eigenlijk niks wat wij willen zien. Dus we moeten nou wachten tot 7:15. Dat en daarna is, kunnen we weg. normaal is dat ook wel op festivals, alleen ja, dan ga je ergens anders heen of je gaat eten of je gaat lekker in het gras liggen, maar het is een beetje krapjes hier. Ja, even kijken. Nou ja, Ja, je ziet het wel best wat wel groen vol. hoor, maar Ja, als je goed kijkt dan zie je een beetje gras, zeg Ja, maar het dat is meer, druk. dat is meer omdat we hier net bij een gangpad zitten, zeg maar. En nu hebben wij in het verleden wel eens ook dat het heel vol stond dat wij juist gingen liggen op het gras. Maar Er ik zijn weet foto's niet. van. Ik weet niet, het is ik vind Ja, het wat is moeilijk. het? Je vindt het moeilijk. Ik vind het moeilijk. Jij vindt Of ik het word gewoon te oud voor festivals, dat kan ook. te oud voor festival? Ja, ik weet niet, de mensen irritant, ze stinken, ze zitten in de weg. Je zit de hele dag in de Misschien herrie. is dat een teken dat het festival tijdperk voorbij is. Nou, dit is de laatste festivalvlog van ons, dus dan weet je dat wel. Nee, ik stel voor, dat zei ik net ook al, als we dan gaan we naar een echt festival. Wat is dan een echt festival? Nou ja, een paar dagen, lekker weg. Een paar dagen. In een tent en zo. In de tent, ja. dat een is echt wel festival. romantisch. Dat is wel Met heel heel veel romantisch. muziek, dus er is altijd wel wat te doen. En als er niks te doen is, dan ga je terug naar je tent. Dan ga je toch wat doen. Dus ja. Dus wanneer gaan we? Nou, we zijn ietsje later aangekomen op Werfpop, dus we konden ook ietsje eerder weg. Dus dat is wel fijn. We hebben nog een paar festivaltips voor je. Ja, ben je nog van plan om naar een festival te gaan? Kijk dan eerst even wat het weerbericht zegt. Ja, vandaag zei het bijvoorbeeld 22 graden. Wij dachten, nou, bijvoorbeeld, prima. Jasje mee. Nou, niet nodig gehad. Ja, ik heb het nu even aangedaan gewoon om mijn handen leeg te hebben, maar Ja, want het was echt bloedje heet. Ik heb zelfs ja, mijn broek maar even opgerold, zeg maar. Dus als je naar een festival gaat, kijk even wat het weer geeft. En bereid je eigenlijk voor op het warmste, maar ook het koudste. En neem dus een extra vest mee. Als je een vrouw bent, is het misschien ook wel handig om gewoon een rokje aan te doen en een legging mee te nemen. Als het koud is, kan je namelijk de legging en een dictie even aantrekken. wat ook wel handig is, ik ben zelf jarenlang als fotograaf naar festivals gegaan. En dat is leuk, want daar kun je voor aanstaan. Maar punt 1, neem goede oordoppen mee. Punt 2, doe het gewoon niet. Want als fotograaf mag je altijd alleen maar de eerste 3 nummers doen. Je kunt veel beter gewoon achter dat hek staan. Dan kun je namelijk de hele show door fotograferen. Ja, en als je dan toch naar een festival gaat, je mag tegenwoordig niet zoveel meer meenemen. Dus lees van tevoren even de huisregels door. Anders ja, wordt je deo weggegooid. Je flesje water. Dat soort dingen. Dat is zonde. Kijk dus even van tevoren wat je even mee moet nemen. En neem gewoon een handig tasje mee. Ik heb bijvoorbeeld gewoon een klein tasje bij. Ik sla bijna Jeroen in zijn bakkes. Maar goed, er kan een camera in, er kan een portemonnee in. En een zonnebril, noem maar op. Dus eigenlijk gewoon alles wat ik nodig heb. En wat ook handig is neem niet alleen je pinpas mee, want tegenwoordig kun je voor de muntjes op de festivals vaak wel gewoon pinnen. Maar zorg ook voor contant geld, want stel je voor dat je naar de wc moet, Zoals ik. zoals Bianca dus Ik vandaag. heb geld. Dan kost het wel weer een muntje of een half muntje. Maar ja, dat is toch eigenlijk niet zo duur. Maar voor dat halve muntje mag je dan wel gewoon de hele dag Mag gratis je pissen. onbeperkt pissen. Dus je Onbeperkt kan pissen, helemaal dat dan weer losgaan. Maar dan is gelijk mijn volgende tip. Drink eigenlijk niet te veel. Ga niet echt gigantisch zuipen. Ten eerste, het is duur. En ten tweede, de dicties. Dat wil je gewoon niet. Nee, liever niet, nee. En weet je wat mij ook verbaasde vandaag? Even, dat is niet echt een tip, maar ik zag toch wel heel veel meisjes in de meest sexy, maar onhandige jurkjes. Dus Kijk er ook een beetje mee een aan. beetje praktische kleding is toch wel slim. Ja. Nou, dit was Werfpop. Tot de volgende keer. Doei!